De lakkokers zorgen voor voor een sensatie in de museumwereld. Het die blijken dat de kunstgemakken koker en inhoud zijn de unica wienen en belangrijk voor de geschiedenis van de Verenigde Oost-Indische Compagnie, de VOC. Maar net echt passend in de collectie van het Fries Museum. De lakkoker gaat naar Amsterdam omdat wij in het verhaal wat we in het nieuwe Fries Museum gaan vertellen, de lakkoker eigenlijk niet kunnen plaatsen. En het is zo'n belangrijk stuk dat wij gezegd hebben dat is doodzonde dat dat aan de ogen van het publiek onttrokken wordt. De koker waard voen op een zouder van de skiersteens in Veenwouden. Twee een geschenk voor Hendrik van Buitenum, die het in de 17e eeuw voor de VOC opperhaat van Decima wie, een kunstmatig eilandje voor de Japanse kust. Bijzonder binnen ook de 4 documenten maar geloofsbrieven die het in de koker zierden. Het Fries Museum krijgt voor het uitlenen wel wat waarom. Daarbij kun je bijvoorbeeld denken aan een portret van Saskia van de hand van Rembrandt. En daar maken wij alweer een hele lange tijd na de heropening van het Fries Museum, daar maken wij een tentoonstelling over. De lakkoker is in Amsterdam te zien als de verbouwing van het Rijksmuseum klaar is.